Welkom bij De Nieuwe Wereld. Mijn naam is Marlies Stekkers en mijn gast vandaag is Ruud Rotteveel. Welkom. Hallo, bedankt voor je uitnodiging. Ja, nou, jij bent auteur, schildklier en auto-immuunexpert. Ja, dat klopt. We gaan het daar eens even in de diepte over hebben vandaag. Mm-hmm. Ik ben zelf eigenlijk een beetje ook patiënt. Dus ik weet er zelf door vallen en opstaan ook redelijk veel van. Maar ik denk dat het pad die jij zeg maar bewandelt nog heel veel mensen niet zo weten. Mm-hmm. Dus misschien eerst van, wat zijn auto-immuunziektes? Ja, gelijk een goede vraag. Ja. Want heel veel mensen die weten dat niet. Wat is een auto-immuunziekte? Een auto-immuunziekte is een ziekte waarbij het immuunsysteem je eigen lichaam aanvalt. En dat kan bijvoorbeeld zijn je schildklier, bij bijvoorbeeld de ziekte van Hashimoto of de ziekte van Graves. Maar het kan ook zijn dat bijvoorbeeld je gewrichten worden aangevallen bij reumatoïde artritis bijvoorbeeld. Of bij MS, daar wordt dan het zenuwstelsel aangevallen. Maar dat is eigenlijk wat het is. Dus het immuunsysteem hoort eigenlijk normaal gesproken jou te beschermen tegen ziekteverwekkers. Alleen bij een auto-immuunziekte is het immuunsysteem ontregeld, waardoor het per ongeluk jouw eigen cellen aanvalt, waardoor ontstekingen en schade ontstaat. Ja, dus je maakt jezelf ziek? Je maakt als het ware jezelf ziek, ja. Door het dysfunctioneren. Weten we al waarom? Ik weet nog wel, ik ben zelf ook echt hooikoortspatiënt. Mm-hmm. En toen iemand tegen mij zei ook van, in principe van polletjes van de natuur, dat is toch heel onschuldig. En toen viel bij mij ook het eerste muntje dat ik dacht van, oh ja, dat is natuurlijk een totale overreactie. Mm-hmm. Om gewoon op zo'n polletje zo, dat ik er helemaal af lig en mega hooikoort heb. Ja, en dat zie je wel vaker, want ik heb een enquête gedaan onder heel veel mensen met de ziekte van Hashimoto, trage schildklier, daardoor. En echt ontzettend veel van die mensen, die hebben ook hooikoorts. En waardoor komt dat nou, die auto-immuniteit? Dat is eigenlijk door twee factoren. Aan de ene kant heb je genen, dat krijg je van je ouders mee, daar kun je zelf eigenlijk niets aan doen. En aan de andere kant heb je epigenetica. En epigenetica, dat is de invloed van je omgeving, van alles wat je eet, hoe je leeft. Wat je meemaakt. Wat je meemaakt op je cellen en op je genen. En die combinatie daarvan, die kan uiteindelijk leiden dat het immuunsysteem uit de bocht vliegt en dat er een auto-immuunziekte ontstaat. Ja, maar bijvoorbeeld, ik weet niet meer, ik was volgens mij 12 of zo. Mm-hmm. Zit in de tuin, hachu, hachu, hachu. Wat heb ik dan als meisje van 12 gedaan, waardoor dat auto-immuunsysteem of dat immuunsysteem zo uit de bocht vliegt? Ja, dat is dus een hele goede vraag. Waar je naar zou moeten kijken is van, naast dat stukje genen waar je niets aan kunt doen, heb je misschien ergens stress gehad in een bepaalde periode. Ben je veel blootgesteld aan bepaalde chemicaliën bijvoorbeeld? Heb je infecties gehad die een trigger kunnen zijn? Antibiotica. Antibiotica, waardoor bijvoorbeeld de micro-organismen in je darmen, de darmflora, dat die ontregeld is. Dat heeft ook invloed op hoe je immuunsysteem werkt en hoe je op stofjes reageert. Voeding. Hè, dus in de, voeding. Ik ben al van een oudere generatie ten opzichte van jou. Toen was het zeg maar ook nog, de groenten werden volgens mij heel lang gekookt. Ja. Dus dat is ook als iets van, als je dan al groenten at, als het niet uit blik was en vers gekookt, dan werden ze heel lang gekookt. Mm-hmm. Ja, dan kan het zijn dat bepaalde voedingsstoffen er al wat meer uit zijn. Bevat altijd nog wel iets natuurlijk, maar... Ja, maar zo al dat soort dingen bij elkaar. Ja. Daarom is de puzzel natuurlijk zo gigantisch moeilijk en ingewikkeld. En daarom is het natuurlijk zo fijn als er gewoon een pil is en die het dan zogenaamd op zou lossen. Ja, was dat maar zo. Was het maar zo. Maar goed, dat is natuurlijk wel vaak de promise. Maar het zijn dus al die verschillende facetten, mm-hmm, die er dus voor zorgen dat jouw lichaam zichzelf gaat aanvallen. Ja. Ja, het kan ook zijn dat er bijvoorbeeld bepaalde voedingstekorten zijn. Hè? Want bijvoorbeeld vitamine D is ontzettend belangrijk voor de regulatie van je immuunsysteem. En om te voorkomen dat je immuunsysteem uit de bocht vliegt. En omega-3 vetzuren, die hebben ook die functie.
En nou is het zo dat we in Nederland leven natuurlijk. En in Nederland kun je alleen van april tot en met september voldoende vitamine D aanmaken als je... Buiten in de zon? Ja, tussen 10 uur 's ochtends en 3 uur 's middags ongeveer naar buiten gaat, dan maak je aardig wat vitamine D aan. Maar in die andere maanden eigenlijk niet, of niet zoveel. Ja, maar Ruud, de moderne mens, ik weet inmiddels, omdat ik me er dus allemaal in ben moeten verdiepen, je moet zoveel mogelijk bloot, liefst helemaal bloot, hè, dus dat er zoveel mogelijk vitamine D aangemaakt kan worden. Mm-hmm. Je zit binnen te werken, achter een scherm. Ja. Dus dat wij ook in die maanden nog best veel buiten zijn, is natuurlijk ook niet zo heel erg aanwezig. Nee, we zitten juist in die maanden ook te veel binnen. Ja. En dat is het probleem. Of van in de trein of in de auto, verplaatsen van A tot B. En je gaat de deur uit, min of meer als het donker is. En je komt 's avonds als het donker is weer terug. Weet je, en de rest heb je ook binnen gezeten. Ja, zeker. Zeker. Dus dat bewustzijn van, als het dan kan, zoveel mogelijk buiten, zo bloot mogelijk. Ja. Ja. En tegelijkertijd wel zorgen dat je niet verbrandt. Maar als jij bijvoorbeeld een kwartiertje in de zon zit, dan verbrand je in principe niet, maar dan kun je wel aardige stoot aan vitamine D aanmaken. Ja, dan natuurlijk het onderwerp, moeten we ons dan wel insmeren of niet insmeren met zonnebrandcreme? Ja, goede vraag. Ik denk zelf dat het verstandig is om het wel te doen als je heel lang in de zon gaat zitten, dus echt urenlang. Of als je heel erg gevoelig bent om te verbranden. Maar dan zou ik het wel met een natuurlijke zonnebrandcreme doen. En bij voorkeur eigenlijk gewoon in eerste instantie eventjes een kwartiertje of een half uurtje zonder. Om die vitamine D-opname niet te belemmeren. Zodat je dat kunt aanmaken, daarna eventueel insmeren of ga gewoon in de schaduw zitten. Of in ieder geval niet in de volle zon. Maar anders een natuurlijke zonnebrandcreme. Ja. Even, welk boek is van jou? Dat bovenste boek, hè? Samen met Dit Richard? Dit boek is van mij. Ja. Samen met Richard even, de letter geschreven. In de camera, ja. Even op. Dus de Gouden Gezondheidsgids. De Gouden Gezondheidsgids. Nou, daar gaan we het zo meteen verder over hebben. Maar hoe ben jij zelf gekomen, zeg maar, tot dat jij de expert bent geworden in schildklier- en auto-immuunziektes? Ja, nou, dat begon eigenlijk bij ziekte van mijn vader. Die kreeg op een gegeven moment slokdarmkanker. En daar kon eigenlijk niet echt iets aan gedaan worden. En toen had hij een ortomoleculair arts als vriend. En toen had hij die gebeld van, joh, kun je mij helpen om dan mijn leven nog zo goed mogelijk, levenskwaliteit zo goed mogelijk te houden? Nou, is goed. Dus die man die is heel vaak bij ons gekomen. En nou, ik was zelf een heel fanatieke sporter. Ik deed de kickboksen, krachttraining. Ik dacht van, ja, ik kan wel hard trainen, maar gezond eten, gezond leven, dat heeft ook belangrijk effect natuurlijk op je trainingsresultaten. Wat was gewoon, je ging lekker een bord spaghetti erin en dan gaan trainen. Precies, dat deed ik altijd. Ja. Maar door die ortomoleculair arts leerde ik heel veel over gezondheid. En toen ben ik me daar steeds meer in gaan verdiepen. En op een gegeven moment toen ben ik allerlei studies gaan volgen. En toen opende ik mijn eigen praktijk, waarin ik mensen ging begeleiden in voeding en leefstijl om klachten te verminderen. En toen was een van mijn eerste patiënten was een vrouw met een trage schildklier. En ik dacht van, ja, dat is wel interessant, want ik heb daar wel het een en ander over geleerd, maar niet heel veel. En toen dacht ik van, nou, laat ik me daar eens in gaan verdiepen. Nou, in Nederland kon je niet zoveel erover vinden, Nederlandstalige informatie. Nou ja, het schildklierhormoon. Wat zeg je? Schildklierhormoon nemen. Ja, precies. Ja, dat was het. Dat is wat je trage schildklier, moet je schildklierhormoon nemen. Ja, dus dat is de behandeling die je krijgt. De synthetische. Ja, de synthetische levothyroxine, dus T4-medicatie. Nou, en dat was het zo'n beetje wat ik wist. Ja, supplementen, hoe heet het? Ja, jodium, selenium, vitamine D misschien, gluten en zuivel vermijden. Nou, dat wist ik wel. En dat kan inderdaad, sommige van die dingen kunnen positief effect hebben. Maar ik dacht, er moet toch meer zijn? Toen ben ik internationaal gaan zoeken. En toen kwam ik erachter dat er eigenlijk in Amerika best wel veel boeken al op de markt waren. Nou, die heb ik allemaal aangeschaft en die gaan lezen. En toen dacht ik van, ja, dit is interessant. Dit moet ook gewoon in de Nederlandse taal online komen. Dus ik ben blogs gaan schrijven. En nou, zo trok ik steeds meer mensen met een trage schildklier aan in mijn praktijk. En nou, zo ben ik eigenlijk daar ingerold. Ja. En wat waren zo de namen die jij in Amerika... Vast Amerika, ik ga er eigenlijk al van uit dat het Amerika is. Ja. Want die volg ik zelf ook me helemaal schil. Omdat ze daar gewoon zoveel verder zijn. Ja. En juist
ze zijn natuurlijk groot in Big Pharma, maar ze zijn ook groot in denken van, nee, wat kan je zelf doen? Ja, zeker. Ja, een aantal namen. Nou, ten eerste, ik heb hier een aantal boeken meegenomen. En eentje over de schildklier, dat is deze. Stop the Tyrant Madness. Precies, en die is door een aantal artsen geschreven. En ja, dat was een van mijn eerste boeken over de schildklier die ik las. En toen dacht ik, wow, hier staat zoveel informatie in. Zo waardevol. Maar bijvoorbeeld ook Datis Karatsian. Dat is ook echt een pionier op het gebied van auto-immuniteit en schildklier. Dus daarvan heb ik ontzettend veel geleerd. Ja, en er zijn er nog wel veel meer, hoor. Maar ik weet die namen van die auteurs niet allemaal uit mijn hoofd. Maar noem eens wat dingen die echt voor jou zo van wow, helemaal nieuw waren. Die je nog niet op de bril had. Ja, nou, ik wist bijvoorbeeld bij auto-immuunziekte van de schildklier, zoals bijvoorbeeld de ziekte van Hashimoto, wist ik al dat vermijden van gluten en zuivel enorm veel klachten kan verminderen. Maar voor de rest, ja, soja had ik ook wel eens van gehoord. Maar ik wist bijvoorbeeld niet dat ook noten en zaden bijvoorbeeld ook klachten konden veroorzaken. Want ik dacht altijd, nou, hartstikke gezond, weet je wel, valt ook binnen het paleo-voedingspatroon. Nou, daar had ik wel al heel veel over gelezen. Mm-hmm. Maar ook bijvoorbeeld eieren, chocola, koffie. En op een gegeven moment toen kwam er een Hashimoto-patiënt bij mij. Die zei, Ruud, kan ik niet het beste gewoon het auto-immuun paleo-dieet volgen? Dus ik zei van, nou, ja, ik heb me daar laatst toevallig in verdiept. Dat is wel heftig. Dat is wel, ja, je gaat heel veel dingen elimineren. Noem eens wat op. Of wat blijft er over? Ja, nou, ik zal wel opnoemen. Wat er over blijft? Wat je vermijdt. Want er blijft wel meer over dan dat je vermijdt. Maar dan vermijd je bijvoorbeeld alle granen. Dus zowel glutenbevattende als glutenvrije. Pseudogranen zoals amarant, boekweit, quinoa, chiazaad. Nachtschade, zuivel, eieren, koffie, alle noten, alle zaden, alle specerijen die ook zaden bevatten. Ja, dat soort dingen vermijd je dan. Dus dat is best wel een uitgebreid eliminatiedieet. Ja. En toen zei ik van ja, ik denk dat het wel heel goed is inderdaad om te achterhalen wat voor voedsel of je overgevoelig bent voor bepaalde voedingsmiddelen. Alleen ja, je zal wel even doorzettingsvermogen moeten hebben. Dus toen zijn we daarmee gestart. En toen ben ik me daar steeds meer in gaan verdiepen en heb ik een online programma daarover gemaakt waarin ik mensen begeleid. Want ik dacht van ja, dit kun je niet zo even in één consult uitleggen. Er is echt begeleiding bij nodig. En er is begeleiding bij nodig om het helder te krijgen van hoe je het moet, wat wel en niet. Of ja, om je te helpen die discipline vast te houden. Alle twee. Ja, want je kunt wel een voedingslijst aan iemand meegeven, maar er staan zoveel voedingsmiddelen op. Dat mensen echt denken van, wow, oké, dat is een beetje veel om te onthouden. Dus soms dan heb je bijvoorbeeld dat mensen zeggen van, ja, ik heb die lijst wel, maar mag dit ook of mag dat ook? En nou, misschien weet je het zelf ook al, mensen met een auto-immuunziekte, met een trage schildklier, die hebben soms ook moeite met geheugen en concentratie. En dan is begeleiding gewoon heel fijn, maar ook om het vol te blijven houden. Want het is, ja, op een gegeven moment, dan ga je gewoon trek krijgen in allerlei lekkere dingen. En dan is het lekker als je een stok achter de deur hebt. Ja, die je doorheen dat je bij jouw straf van jouw straf krijgt. Ja, nou, nee. Ik heb toch geen straf, eieren gepakt, Ruud. Ja. Dat mag niet. Verdorie. Ja. Maar het is een beetje ook coachen in positiviteit en zet door. En op het positieve blijven richten. Ja, en focus op wat er nog wel kan, weet je wel. En op wat er goed gaat. En je hebt allerlei vervangers die wel binnen dit dieet vallen. Dus bijvoorbeeld chocolademelk kun je vervangen door bijvoorbeeld karobepoeder met water of kokosmelk. Ja. Een soort gelijk effect. Ja. Hebben momenteel niet heel veel mensen auto-immuunziektes of schildklier. Dus is er niet gewoon überhaupt iets aan de hand in onze omgeving of hoe we leven of eten of chemicaliën of iets in de baarmoeder gebeurt? In ieder geval, er zijn zoveel mensen die het hebben. Weet jij hoeveel mensen in Nederland dit hebben? Als je kijkt naar schildklierziektes, dan zijn er volgens mij ongeveer 900.000 die gediagnosticeerd zijn. Maar er lopen er ook nog heel veel mensen tussen die niet gediagnosticeerd zijn. Nou, dan heb je ook nog mensen met reumatoïde artritis. Ik weet niet hoeveel dat er zijn hoor. Maar ook met MS, met celiakie, met de ziekte van Crohn, psoriasis. Ja, er lopen echt heel veel mensen met auto-immuunziekten rond. En het vervelende is, niet iedereen weet het. Want als je bijvoorbeeld, als de auto-immuunziekte van de schildklier begint, dan heb je dat bij de ziekte van Hashimoto bijvoorbeeld niet gelijk door. Dus wat je in de praktijk ziet, is dat mensen vaak jarenlang met klachten rondlopen.
En dan denkt de arts dat het bijvoorbeeld ermee te maken heeft dat iemand net zwanger is geweest. Een vrouw net zwanger, dus logisch dat je een beetje moe bent, dat je wat extra gewicht hebt. Bijvoorbeeld tijdens de overgang, dan kun je ook allerlei symptomen krijgen die een beetje op een trage schildklier lijken. Ja, en dan wordt er afgewacht en dan denken ze op een gegeven moment, hey, dat is wel raar dat het nu nog zo lang duurt, weet je wel. En dan wordt er verder onderzoek gedaan. Oh, het is je schildklier. Mensen die kijken, hoe kunnen ze zeg maar dan toch, ga dit toch eens laten onderzoeken. Want waar heb je dan last van? Ja, uit wat je nu noemt, maar gewoon even een lijstje dat mensen dat weten. Ja, als je kijkt naar een trage schildklier, dan zijn hele kenmerkende symptomen is dat je het altijd koud hebt. Dat je vaak vermoeid bent, gewichtstoename en moeite met afvallen, zonder dat je dus echt te veel eet. Maar ook concentratieproblemen, geheugenproblemen, obstipatie, haaruitval, droge huid, afbrokkelende nagels, dus nagels die zwak zijn. En als je dan gaat kijken naar bijvoorbeeld mensen met een snelle schildklier, die hebben vaak een beetje opgejaagd gevoel, een beetje angstig, emotionele instabiliteit, slaapproblemen, snel warm hebben. Dus het zijn van die mensen die zeggen van, heb jij het ook zo warm? En dan zegt iedereen nee. Ik dus wel. Maar ook bijvoorbeeld snelle maag-darmpassage, dus dat eten snel door het maag-darmkanaal gaat, waardoor je bijvoorbeeld slappe ontlasting kunt hebben. En ook kunt afvallen omdat je stofwisseling verhoogd is. Dat zijn allemaal tekens van het te snelle schildklier. En dan? Dan stap jij erin. Dus je gaat naar de huisarts en je krijgt medicatie. Maar als je dan zoiets hebt, ja, maar ik wil daarnaast toch ook kijken, wat kan ik er zelf dan aan doen? Is het een signaal van het lichaam dat ik misschien toch iets moet veranderen? Ja, in de meeste gevallen kun je, als je eventueel nog klachten overhoudt, want sommige mensen die gebruiken de medicatie, zijn alle klachten weg. Maar er is ook een deel van de mensen die houdt nog klachten. Het worden restklachten genoemd. Nou, die restklachten, die worden heel vaak veroorzaakt door bepaalde triggers. En die triggers die kunnen vanuit de voeding komen bijvoorbeeld. Eerder zei ik al bijvoorbeeld gluten, zuivel, te veel suiker bijvoorbeeld, voedingstekorten, niet slapen, infectie, niet voldoende slapen of een slaap die niet goed is, dus vaak wakker worden bijvoorbeeld, stress. Ja, dat zijn allemaal factoren die daar invloed op hebben. En als je dat aanpakt, dan kun je in de meeste gevallen die restklachten flink verminderen en soms verdwijnen ze zelfs weer helemaal. Maar laten we gewoon eens een voorbeeld nemen. Want zeg ik het te simpel, toch vooral ontstekingen die er gaan zitten dus op die plek. Dus of als je reuma hebt in je handen, dat zijn ontstekingen. Mm-hmm. Ja. Is bij schildklier is dat ook dan een ontsteking? Ja, bij de ziekte van Hashimoto maakt je immuunsysteem antistoffen aan. En die antistoffen die gaan op je schildklier zitten. Dat kun je zien als een soort van stickers. Die gaan op je schildklier zitten en die wijzen als het ware de schildklier aan, waardoor andere immuuncellen die waar moeten we heen? Nou, daar moeten we heen. Dat moeten we aanvallen, want daar gaat blijkbaar iets mis. En dan gaan andere immuuncellen die gaan dat aanvallen, ontstaat er ontsteking, schade. Daardoor krimpt die schildklier, waardoor het niet meer voldoende schildklierhormoon kan aanmaken op een gegeven moment. Dus dat is een voorbeeld van hoe het bij de ziekte van Hashimoto gaat. Ja. Maar noem eens een beetje een proces. Hè? Iemand komt bij jou en hoe ga jij dat aanpakken? Dus wat voor tools heb jij? Ja, nou, als iemand aankomt en die zegt van nou, ik gebruik al schildkliermedicatie, ik ben al goed ingesteld, maar ik heb nog steeds allerlei klachten, zoals bijvoorbeeld vermoeidheid, geheugenproblemen, brain fog, maag-darmproblemen. En dan zeg ik van oké, laten we nou eens kijken naar welke factoren er invloed hebben op jouw immuunsysteem. Want de ziekte van Hashimoto of een auto-immuunziekte is eigenlijk een probleem van het immuunsysteem. Want dat werkt niet meer helemaal correct. Nou, wat zorgt dan voor dat het immuunsysteem uit de bocht vliegt? Ja, dat zijn dus al die triggers die ik zojuist noemde. En dan gaan we samen op zoek naar wat is dan die trigger bij jou? Dus dan loop ik dat samen door. Voorheen deed ik dat in mijn praktijk. Nu doe ik dat dan in een online programma, groepsprogramma. Maar dan lopen we dat allemaal door. En dan leer ik ze welke factoren dus invloed hebben op dat immuunsysteem. En dan kunnen zij zelf achterhalen van, oh, verrek, het gaat hier mis. Want ik slaap bijvoorbeeld niet goed. Ik slaap veel te kort. Ja, maar dat is nou precies waar je niet een knopje in kan drukken. Ik ga beter slapen. Nee.
ook dat kan je wel wat dingen doen. Maar je hebt dus ook zo'n live workshop, hè? Zag ik op jouw Instagram. Morgen. Oh, dus ja, morgen. Morgen. Dus dat doe jij ook voor mensen die geïnteresseerd zijn. Ik ben zelf namelijk ook radeloos op zoek geweest hiernaar. Dus ik denk dat ook mensen denken, oh, oké, geef me licht in deze zaak. Ja, maar je zegt ook van het auto-immuun paleo-dieet of oervoeding. Wat houdt dat in? Ja, nou, oervoeding, ofwel paleo-dieet, dat is de voeding die de oermens altijd at. En die jager-verzamelaars eten. Dan kun je denken aan groenten, fruit, noten, zaden, eieren, vis, vlees, schalen schelpdieren, allerlei kruiden en paddenstoelen. Dat valt daar allemaal onder. En de gedachtegang daarachter is dat wij als mens zijn we natuurlijk geëvolueerd. En onze genen zijn nog grotendeels hetzelfde als die van de oermens. En daardoor was de gedachtegang zo van oké, dan moeten we misschien ook een beetje hetzelfde eten als de oermens. Want dat zorgt er dan misschien voor dat onze klachten minder worden. Want als je gaat kijken naar moderne jager-verzamelaars, die zijn relatief gezond. Wat zijn moderne jager-verzamelaars? Ja, dat zijn de mensen die in Afrika bijvoorbeeld leven, die nog steeds jagen en verzamelen. Hadza, Maasai. Ja. Dus daar komen welvaartsziektes niet of veel minder vaak voor. Ja, en toen zijn er een aantal wetenschappers geweest die dachten van nou, misschien moeten wij dan ook zo gaan eten als we in het Westen wonen. En toen zijn allerlei mensen die zijn dat voedingspatroon gaan volgen en die hebben minder klachten daardoor gekregen. En jij staat er ook achter? Jij vindt ook... Ik sta daar zeker achter, ja. Je hebt ook een boek bij van Sean Baker. Ja. Misschien even voor de camera. Dat is nog verder hardcore, de carnivore diet. Yes, ja. De carnivore diet, dat houdt in dat je hebt verschillende stromingen. Maar je hebt bijvoorbeeld één stroming, eet alleen maar vlees. Ja, dat is Sean Baker, die is hardcore. Ja, en dus je hebt één stroming die eet alleen maar vlees. Dan heb je nog andere stromingen die eten ook andere dierlijke producten erbij. Dus bijvoorbeeld zuivel, schalen schelpdieren en vis en eieren. En je hebt dan nog weer een stroming die eten dan ook wel wat vruchten bij of wat vruchtgroenten, zoals bijvoorbeeld courgette en pompoen. Dat zijn eigenlijk verschillende stromingen daarbinnen. En dat is eigenlijk, ik had het net al over het paleo-dieet en over het auto-immuun-paleo-dieet, het AIP-dieet. Dat AIP-dieet is een eliminatiedieet, maar dit gaat dus nog verder, dat carnivore-dieet. Want dan haal je bijna alle planten weg. En dat kan veel gezondheidswinst opleveren. Nou, ik heb het voor het eerst gehoord bij Jordan Peterson en zijn dochter Michaela. En zij zitten op het, noemen ze het, lion-dieet. Dus dat is nog weer heftiger, zeg maar, dan het carnivore-dieet. Dus dan ook geen zout en peper. Ja. Dus dan is het echt het vlees, verder niks, geen franje. Mm-hmm. Maar dat doen ze dus ook omdat ze een heel heftig auto-immuunziekte in de familie hebben. Ja. Dus dat is misschien ook nog even, want we zitten natuurlijk nu in de tijd van, is dat wel sustainable, zoveel dieren en misschien juist meer vegetarisch. En, maar ja, toch vanuit auto-immuunziektes is dit toch misschien wel even een aandachtspunt. Ja, zeker. Voor sommige mensen, kijk, ik zeg niet dat iedereen het zou moeten eten. Ik denk dat ook heel veel mensen, de meeste mensen al beter kunnen worden door gewoon sterk bewerkt voedsel weg te halen. Bijvoorbeeld toegevoegde suikers, alcohol, dat soort dingen. Maar sommige mensen die reageren inderdaad zo heftig op allerlei verschillende soorten plantaardige voedingsmiddelen, dat het voor hun eigen gezondheid misschien wel beter is als ze inderdaad carnivore dieet doen. Maar dan zou je denken, even van wat ons altijd is gezegd, hè, zou je eerder denken van oké, dan elimineer je juist vlees. Hè, dus dan ga je helemaal over op groenten. Maar juist auto-immuunziektes worden heel erg getriggerd juist door die groenten. Misschien goed om nog even uit te leggen waarom is dat? En waarom reageert hij dan beter op wat ons eigenlijk altijd verteld is, dat dat misschien kankerverwekkend is en misschien wel juist heel ongezond voor ons is, namelijk vlees. Ja, veel mensen met auto-immuunziekten reageren op verschillende plantaardige voedingsmiddelen. Dat heeft ermee te maken dat die planten, die hebben een evolutionair beschermingsmechanisme. Planten kunnen niet wegrennen, die kunnen alleen maar blijven staan. Nou, als er dan een vijand aankomt, dan wil een plant zich toch beschermen. Want evolutionair gezien wil je overleven en je wil voortplanten. Nou, die planten die beschermen zich met chemische stoffen.
Dat zijn bijvoorbeeld ook antinutriënten wordt dat genoemd. Lectinen, saponine, vitinezuur, oxaalzuur. En zo zijn er nog een aantal van dat soort stoffen. En die zorgen er eigenlijk voor dat als je die planten eet, dat het nadelige effecten kan hebben op bijvoorbeeld je spijsverteringskanaal, op je immuunsysteem. En daarmee probeert een plant te overleven. Als je bijvoorbeeld de zaden van een plant hebt, bijvoorbeeld granen, noten, zaden. Als je dat eet, ja, er zitten ook enzymremmers in. En die zorgen ervoor dat de vertering in je maag-darmstelsel belemmerd wordt. En daarmee vergroot zo'n zaadje de kans dat het via ontlasting naar buiten gaat en daar weer opnieuw een plant kan groeien. Dus voor de plant is dat gunstig, maar voor ons... Want die heeft rijkelijke mest erbij. Precies, maar voor ons kan dat nadelig werken. En de ene persoon die heeft daar veel meer last van dan de ander. Sommige mensen hebben helemaal geen last van. En sommige mensen die reageren dus bijna overal op. Maar is het voor mensen niet verwarrend in de praktijk dat ze denken, hè Ruud, maar... Ik moet toch juist groente eten? Dus als jij uiteindelijk uitkomt op zo'n eliminatie... Ja. Tot zelfs zoiets als carnivore of zelfs line diet, zeg maar. Mm-hmm. Dat lijkt me voor mensen echt van... maar dan ben ik toch juist heel ongezond bezig voor mijn lichaam. Ja, ja. Ja, kijk, heel veel mensen die denken natuurlijk van... ja, dan eet je alleen maar vlees. Maar vlees bevat ontzettend veel voedingsstoffen. En heel veel voedingsstoffen die je in plantaardige voedingsmiddelen hebt, die zitten ook gewoon in vlees en nog veel meer. En ook is dat beter te verteren en beter op te nemen en te gebruiken door het lichaam. Maar ook dat is juist gezegd, ja, dat ligt daar dan maar lang te rotten, dat vlees, in die darmen, dat vinden ze helemaal niet prettig. Ja, maar dat dus ook niet. Dat gebeurt alleen als de spijsvertering niet goed werkt. Dan kan het misschien dat het wel wat zwaarder valt in je maag-darmkanaal. Maar in principe moet je dat gewoon kunnen verteren. Daarbij wil ik overigens niet zeggen dat we massaal moeten stoppen met groente eten. Want zelf eet ik ook groentes. De meeste mensen kunnen dat prima eten. Ja, het is dus echt vanuit die eliminatie. Ja? Dus van, daar kan je bij uitkomen. Ja, dus het is echt een klein groepje mensen die zo heftig reageert op allerlei plantaardige voedingsmiddelen. Die op een gegeven moment zeggen van nou, ik ga gewoon het meest heftige eliminatiedieet doen wat er is. Het carnivore dieet. Ja, dan kun je dat bijvoorbeeld een tijdje alle plantaardige voedingsmiddelen weghalen. En dan weer toevoegen. Bijvoorbeeld na een maand of na twee maanden om te kijken van... Nou, hoe vallen die voedingsmiddelen nou? Wat verdraag ik wel en wat verdraag ik niet? Hoe zit het nu met de eiwitten? Want dat is nu ook vanuit Amerika komt dat heel erg toch ook wel richting Europa... van echt heel hoog in die eiwitten gaan zitten. Dus veel hoger dan dat de schijf van 5, zeg maar... predikt, of wat we zeggen, een stukje vlees zo groot als je handpalm. Dat het eigenlijk veel beter voor ons is, veel eiwitten. Ja. Hoe zie jij dat? Ja, hoe zie ik dat? Ja, eiwitten, dat zijn hele belangrijke bouwstoffen voor je lichaam. Dat is nodig voor de aanmaak van spiercellen natuurlijk, maar ook voor je huid, je haar, je nagels, voor antistoffen, voor je immuunsysteem, voor van alles en nog wat. Dus je hebt er zeker voldoende van nodig. Ja, maar wat is voldoende? Wat is voldoende? Nou, ik houd altijd het volgende aan. Dan maak ik het gelijk even praktisch. Graag. Dat horen we graag. Dat we het gewoon, wat moeten we doen op een dag? Normaal gesproken gemiddeld minimaal 1 gram per kilogram lichaamsgewicht. Als je aan duursporten doet, ongeveer 1,2 gram eiwit per kilogram lichaamsgewicht. Als je chronische ziekte hebt, 1,2 tot 1,5 gram per kilogram lichaamsgewicht. En als je echt zwaar traint qua krachttraining, bodybuilding, dan... 1,8 gram per kilogram lichaamsgewicht of meer. Ja, maar dit snappen ook heel veel mensen nog niet. Inclusief ik, zeg maar. Mm-hmm. Dus gewoon moeten we toch denk ik heel even... Want dan denk je, moet ik dan vlees wegen? Is dat dan hoeveel gram? Hè? Dus het is dan in een ei zit bijvoorbeeld... Ja, goeie. Ja. 20 gram of zo, eiwitten. Of hoe, weet je, dus hoe moeten we dat weten? Wij zijn geen voedingsspecialisten. Ja. Dus hoe weten we dan dat we... Noem eens een voorbeeld, hoeveel moet je dan eten? Ja. Als je gaat kijken naar vlees en vis en schaal- en schelpdieren, dat bevat ongeveer 20% eiwit. Dus als ik 150 gram vlees eet, dan hou ik daarvan over. Laten we het iets makkelijker maken. Als je 100 gram vlees of vis eet, dan heb je ongeveer 20 gram eiwit binnen. 20 tot 30 gram. Dat is nog niet veel. Dat is nog niet veel. Dat betekent dat heel veel mensen die hebben... Als ik naar mezelf kijk bijvoorbeeld, ik doe aan krachttraining, heb ik iets van 120 gram eiwit of zo nodig op een dag.
betekent dat ik flink wat van die porties moet eten. Nou, dus echt, ga door, want nu wordt het interessant. Ja, dus wat? Tijdens ontbijt, tijdens lunch, tijdens avondmaal eet ik vaak 200 gram vis of zo, vlees, gevogelte. Eieren, ja. Maar neem ons mee, een dag. Ja. Dus zeg maar heel even, oké, jij sport veel. Jij wil naar 120 gram. Ja. Je begint met 's ochtends 6 eieren of zo? Of, dat zou kunnen. Af en toe doe ik dat. Maak bijvoorbeeld een omelet. Of ik neem zuivel, kwark bijvoorbeeld. Flinke bak. Of yoghurt. Er zit ook eiwit in. Onder de middag doe ik dan ook vaak of een omelet. Hangt er een beetje vanaf. Als ik het 's ochtends heb gegeten, doe ik dat natuurlijk niet. Maar als ik nog geen omelet heb gehad, maak bijvoorbeeld een omelet. Je kan er eventueel kaas over doen als je dat verdraagt. Want dat is wel zuivel. Of zalm kun je doen. Een burger zonder brood. Ja, bijvoorbeeld allerlei soorten vis. Haring, eet vaak 2 stuks haring en een bakje Hollandse garnalen. Dat bijvoorbeeld. 'S avonds doen we heel vaak stoofvlees. We hebben een krokpot en daar doen we dan 300 gram vlees per persoon in. Doen we, ik eet dus geen carnivore dieet nu, maar doen we de groentes bij, kruiden, een beetje zout, bottenbouillon. En dan laten we dat lekker stoven. En dan eten we dat. Dus echt wel 3 porties van die eiwitten per dag. Maar is dat dan zeg maar ook echt best wel een soort focus? Want je moet hier best wel op getraind zijn om het dan binnen te krijgen. Want nogmaals, zoals we een beetje hebben geleerd op de schijf van 5, dan kom je echt niet aan die hoeveelheid eiwitten. Ik doe als ik heel veel groente eet. Dus zeg ik neem een klein stukje zalm, even 's middags, klein stukje zalm. En een grote salade. Mm-hmm. Dan kom ik niet aan die eiwitten. Dan kom je er niet aan. Nee, dus je moet er echt iets bij. Je moet er echt eieren bij nemen of zo. Ja. Nou, je bent terughoudend. of niet? Ja, nee, maar dit is hoe ik er echt over denk. En hoe ik het zelf ook doe. Ja, maar wel flink wat eieren. Het voedingscentrum zegt dat niet zo heel veel eieren nemen, want dat is niet zo gezond. Ja, zelf neem ik dat wel gewoon veel. Ja, maar ze zeggen ook dat we niet zoveel vlees moeten eten. Want die zetten vooral heel erg in op die koolhydraten. Ja, nou, ik ben zelf niet bang voor vlees. Dus ik raad dat ook iedereen aan om dat wel gewoon te eten als je dat wil. En als je dat niet wil, kun je ook kip eten of vis. Maar in plantaardige producten zitten ook wel eiwitten. Noten, zaden, soja. Alleen het probleem daarvan kan zijn, is dat je het niet goed verdraagt. Dus dat je daar en ook nog meer er dan van moet eten. Daar moet je ook iets meer van eten, ja. Nou, wat ik, en misschien toch vinden kijkers dat ook heel een grote opluchting. In principe moet je jezelf gezond eten. Mm-hmm. Maar dat is vooral toch door best veel te eten. Dus dat je eigenlijk juist misschien weer gaat afvallen, beter uit gaat zien. Mm-hmm. Niet door ondervoeding of maar denken calorieën minder, maar dat je juist best veel mag eten. Wat jij beschrijft, dat is best veel. Ja. Als je wil afvallen, dan moet je wel in een calorietekort zitten. Daar ben ik wel van overtuigd. En dan moet je de combinatie zoeken. Dus het is niet zo dat je heel veel kan eten en als het maar carnivore is of als het maar AIP proof is, dat je dan vanzelf afvalt. Dat is niet zo. Want je kunt ook bijvoorbeeld producten die ik zelf vaak eet, kokosyoghurt, noten, zaden, dat eet ik ook wel eens. En heel veel mensen die het paleo-dieet volgen, die eten dat ook. Daar kan je best van aankomen. En daar kan je best wel van aankomen. Dus het is, je moet wel in een tekort zitten. Maar als jij gewoon al het sterk bewerkte voedsel weghaalt, dan kun je gewoon best wel wat eten, ja. Qua volume in ieder geval. Ja, dan even over de andere assen van jou, de gouden gezondheidsgids. Dus daar staan, we hebben nu voeding een beetje uitgediept, maar daar staat bijvoorbeeld ook beweging, relaties, ontspanning, mm-hmm. gifstoffen. Mm-hmm. Misschien ook even de olieën. De olieën? Ja. Welke olieën doe je op? Nou ja, waar moeten we dan in bakken? Waar moeten we in bakken, ja. Zelf bak ik heel veel in olijfolie, roomboter, soms kokosolie. Vooral de oliën die zo weinig mogelijk bewerkt zijn.
doe misschien ook een beetje op de zonnebloemolie, wel of niet doen. Ja, al die oliën waarvan gezegd wordt, en zelfs ook bij olijfolie, dat die eigenlijk die hoge temperatuur niet aan kan om te bakken. Dus wel goed voor een salade of zo. Maar dus dat die oliën toch ook gewoon, de zonnebloemen inderdaad, maar de veel ook plantaardige oliën toch ook behoorlijk giftig kunnen zijn voor je lichaam. Ja, je moet inderdaad niet hebben dat het te heet wordt, want dan gaat het oxideren. En dan kan het juist schadelijk zijn voor je lichaam. Dus als zou je bijvoorbeeld olijfolie gebruiken, dan maak ik altijd eerst de pan heel heet. Doe ik een beetje van die olie erbij. Daarna vrij snel hetgeen erin wat ik wil bakken. En zorgen dat het niet rookt. Als het rookt, dan... Dan is mis. Dan gaat het mis, ja. Dan zit je eigenlijk iets heel ongezonds te eten. Maar jij zegt, ja, ghee, geklaarde boter, roomboter, roomboter is bijvoorbeeld goed. Kokosolie, ja. Ja. En zelf wissel ik dat altijd af. Want ik ben wel van mening dat als je van alles afwisselt, dat het beste voor je is. Dus lekker variëren. Maar zie je dat ook toch ook wel als zo'n trigger van het auto-immuunsysteem die een beetje uit de bocht, dat je toch ook gewoon die olie goed in de gaten kan houden, omdat die gewoon zo toxic kunnen worden in je lichaam. Maar het zit natuurlijk vaak in bewerkt. Het zit vaak in bewerkt voedsel, ja. Ik vind het lastig om te zeggen vanuit mijn praktijkervaring dat of het vermijden van bijvoorbeeld die omega-6-oliën, wat vaak wordt gezegd, of dat echt een grote impact heeft. Die ervaring heb ik nog niet echt. Of tenminste, ik kan het niet, zeggen van ja, die patiënt of die persoon, die heeft daar heel veel baat bij gehad. Heb ik zelf nog niet in mijn kring gehad. Nee. Maar zelf neem ik geen zonnebloemolie. Nee. Beweging. Nou, jij doet krachttraining, maar als we dan een beetje moeten kiezen, moeten we dan juist naar buiten om te rennen? Of moeten we inderdaad aan die gewichten? Of wat is dan het beste? Ja, het allerbeste is om sowieso gewoon van je stoel af te komen, want de meeste mensen, het merendeel van de Nederlanders, beweegt te weinig. En hoeveel moeten we dan bewegen? Op zijn minst 2,5 uur per week. Oh, dat je per dag ging zeggen? Nee. Dan kom ik niet aan. Ja. Minimaal 2,5 uur. Dat is wel heel weinig. Per week, dat is heel weinig. Maar dat is, kijk, je hebt zeg maar, als je begint met bewegen, dus gewoon het moment dat je van je stoel afkomt en van inactiviteit naar activiteit gaat, dan heb je heel snelle gezondheidswinst. Dus als je van 0 minuten naar een half uurtje gaat, heb je heel veel gezondheidswinst. En daarna is het ook wel beter. Dus je hebt nog meer gezondheidswinst dan als je meer beweegt. Alleen dat neemt wel een beetje, het gaat minder hard stijgen, zeg maar, die winst. Maar het is wel beter om wat meer te bewegen. En dan kun je denken aan bijvoorbeeld een half uur of een uur per dag wandelen. Dat is een hele goede bewegingsvorm, wat we van nature ook evolutionair gezien heel vaak hebben gedaan natuurlijk. Ja, ik vind dat altijd zo schattig. Dat wordt aan ons dan geadviseerd. En zelf zien ze er als een soort Jerommeke sportleraar uit. Dus jullie doen zelf toch iets anders? Ja. Ja, maar dat is dus één deel van het verhaal. Ja. Maar daarnaast, krachttraining is ook zeker belangrijk. Om je spieren stevig te houden, je botten stevig te maken. En vooral naarmate je ouder wordt, is dat belangrijk om ervoor te zorgen dat die spiermassa, die gaat normaal gesproken, als je weinig beweegt, dan neemt die af. En naarmate je ouder wordt, hoe meer dat gaat gebeuren. Nou schijnt het zo te zijn dat hoe meer spiermassa je hebt, hoe meer spierkracht, hoe betere levensverwachting je hebt. Dus zeker naarmate je ouder wordt, wordt dat steeds belangrijker om krachttraining te doen ook. En joggen of rennen? Of... Joggen is ook een prima bewegingsvorm, zeker. En als je nog gaat kijken naar specifiek de schildklier en naar het type beweging wat je het beste kunt doen, dat is wel interessant. Want we hebben zeg maar twee soorten spiercellen. Je hebt type 1 spiercellen en type 2 spiercellen. En nou is het zo dat bij mensen met een snelle schildklier zijn die type 1 cellen, die zijn een beetje ondervertegenwoordigd, een beetje verzwakt. Nou, en die mensen kunnen dus het best die spieren trainen. En dat kan vooral door hardlopen, wandelen, roeien. Dus de duursporten, zeg maar, de duuractiviteiten. Terwijl aan de andere kant heb je bijvoorbeeld de trage schildklier. En mensen met de trage schildklier, die hebben juist de type 2 spieren die ondervertegenwoordigd zijn en wat verzwakt zijn. Dus zij zouden het beste die type 2 spieren kunnen trainen. En dat is vooral krachttraining en bijvoorbeeld sprinten ook, trainen het ook mee. Dat is explosieve energie. Explosieve training, ja.
Je had het ook nog even, ergens noemde je dat de supplementen die de schildklier zeg maar kunnen helpen beter te functioneren. Misschien dat we die nog heel even kunnen benoemen. Ja, als ik ga kijken naar bijvoorbeeld een trage schildklier, of eigenlijk voor alle auto-immuunziekten geldt bijna vitamine D. Is echt goed om te nemen, want heel veel mensen daar een tekort aan hebben. Alleen als je de ziekte sarcoïdose hebt, dan kan het mogelijk negatieve effecten hebben. Dus dan is het wel belangrijk dat je even contact opneemt met je arts. Of dat veilig is. Omega-3, als je te weinig vis eet of te weinig omega-3 via de voeding binnenkrijgt, kan heel belangrijk zijn. En daarnaast magnesium. Heel veel mensen die hebben een tekort aan magnesium. Kun je onder andere herkennen aan spierkrampen, spierpijnen, trillende spieren, maar ook hoofdpijn, migraine, obstipatie, vermoeidheid, slaapproblemen. Heel veel mensen hebben daar een tekort aan. En als je dat neemt, kan dat ook echt klachten verminderen. Dus dat is wel mijn top 3. Ja, en selenium? Selenium kan ook, uit onderzoek is gebleken dat de antistoffen tegen de schildklier kan verminderen, anti-TPO en anti-TG. En dat ook de levenskwaliteit wat zou kunnen verbeteren mogelijk. Dus dat zou die effecten mogelijk kunnen hebben. Nou, laten we even de laatste pakken. We hebben voeding, beweging gehad. Bioritme, dat is denk ik dan waken, slapen. Een bioritme is eigenlijk gewoon het ritme van de hormonen, van je slaap. Hoe dat allemaal verloopt. Nou ja, en de schildklier, toch misschien even. Wat stuurt de schildklier allemaal aan? Ja, goede vraag. De schildklier die stuurt eigenlijk bijna elke cel aan. De schildklier maakt schildklierhormonen en dat heeft invloed op bijna iedere lichaamcel. T3, T4 toch? T4 en T3. T4 is is een hormoon wat niet zo heel erg veel effect in het lichaam heeft. En T3, dat is het hormoon wat heel veel effect in het lichaam heeft. Dus vandaar dat T4 ook wordt omgezet naar T3. Ja. Maar ik doe dat heel algemeen. Iedere cel stuurt die aan, maar het is je hartslag reguleert die? Je hart, je hersenen, je botten, je spieren, je maag-darmstelsel. Koud-warm? Temperatuurregulatie, je immuunsysteem ook. Je huid, haargroei. Maar toch ook alles. Je gevoelens toch ook wel? Dat je wat somberder door kan voelen? Of je wat stemming. Up? Ja, dus als het of te hoog is of te laag, het niveau van schildklierhormoon, dan kun je ook emotionele stemmingsproblemen krijgen. Ja. Relaties. Mm-hmm. Dus dus de gouden gezondheidsgids, wat kan je daar nog meegeven in wijsheid? Ja, in relaties. Ja. Als je kijkt naar relaties, als je een goede relatie hebt, dan heeft dat een positieve invloed op je gezondheid. Dan ben je happy, dan ben je ontspannen, heeft positief effect. Maar heel veel mensen die zitten ook in een relatie met of hun partner of een zakenpartner of collega's, vrienden, zijn natuurlijk ook allemaal relaties. Ja, en als je daar conflicten zijn, dan kan het enorm veel stress veroorzaken en ook een enorme negatieve impact hebben op je gezondheid en ook op je slaap. Ja, dat klinkt zo leuk, maar hoe doe je dat? En wat ik vind, ik ben best wel trots op dat ik de afgelopen jaren heb ik best veel mensen zeg maar hier mogen hebben voor een mooi gesprek op gebied van gezondheid en hoe kunnen we dat verbeteren. En dan behind the scenes, zeg maar, die zijn zo aardig en up al vanaf het eerste moment dat ik contact met ze heb. Mm-hmm. Dus ik zie ook dat die hebben ook al een soort mindset van ik benader de wereld gewoon vanaf het eerste contact heel positief. Ja. Ik bedoel, Richard is daar helemaal in de max toe. Ik bedoel, die met vlindertjes en hartjes en bloemetjes en weet ik wat hij allemaal stuurt. Weet je, met heel veel emotie komt. Maar ik bedoel, je voelt gewoon die positiviteit. Mm-hmm. Die stuurt hij zeg maar ook virtueel en ook een hartelijke groet, een fijne, positieve dag. Nou, volgens mij had jij dat ook, weet je. Dus ik leer daarvan dat ik denk, je moet dus vanaf eigenlijk naar iedereen toe die positiviteit uitzenden. Ja. Dan worden relaties dus ook beter. Ja, zeker. Ja, en kijk, ik ben geen relatietherapeut of coach, maar bijvoorbeeld ook in relaties is ook super belangrijk om gewoon te praten met elkaar, goed te communiceren.
vertellen wat je dwars zit, bijvoorbeeld. Want hoe vaak gaat het wel niet mis, doordat de communicatie niet goed is, dat dingen niet uitgesproken worden, gevoelens niet uitgesproken worden. En dan gaan we van elkaar dingen aannemen. Ja, en dan kan het zomaar eens zijn dat je iets verkeerd, dat je aanname verkeerd is. En dan heb je opeens ruzie. Ja, je doet dat natuurlijk vaak uit aardigheid. Hè? Dat je denkt, ja, ik wil die anderen niet kwetsen, dus laat ik het maar niet zeggen. Ja. Maar dan wordt het in één keer een hele etterende wond. Dat kan, ja. Zoiets bedoel jij, denk ik, toch? Ja, ja. Dat is een voorbeeld, ja. Zeker. Dus juist... Of dat je iets niet... Dat iets je dwars zit, een bepaalde gebeurtenis, en je hebt het er niet over. Maar toch ga je in de rest van je communicatie, blijkt wel dat er iets dwars zit, zeg maar. Ja, dit gaat heel erg over wat jij naar de ander. Maar dan, je moet ook de ander, of jijzelf, moet ook, vind ik, leren van... Als diegene zegt, nou, vond ik niet leuk dat je dat deed. Ja. Dat je dat dan niet als een belediging ziet. Oh ja, zeker. Hè, maar dat je dan ook denkt, oké, dankjewel dat je mij daarop attendeert. Ja, en dus is ook belangrijk. Ook leren ontvangen en dat niet gelijk zijn van... ook wie denkt, dat hij dat zegt. Weet je wel? Dus ik bedoel, dat is denk ik ook, hè, dat waar je je relaties kan verbeteren. Ja, zeker. Ruud, heel leerzaam. Ik heb er in ieder geval weer heel veel van geleerd. Dankjewel voor dit mooie gesprek. Ja, ik ben blij dat ik mocht komen. Superleuk dat ik dit mocht delen. Ja. En hopelijk hebben de luisteraars, kijkers er heel veel aan. Anders kunnen ze terecht bij jouw Instagram, ben je actief? Instagram, LinkedIn. Ja, Ruud Rotteveel, ja. Revolutionairgezond.nl, mijn website. Ja. Nou, voor meer informatie. Dankjewel. Graag gedaan.